Ga me niet gelijk filmen. Goeiedag. Postcode loterij. Nou, gast. Nou. Ik ben van Omroep Friesland. Wat? Ja? Waarom filmen wij? Van het programma Heer. Ja? En we zieken daar altijd de vraag, wat hing er bij jou boven de bank? Wat bij mij boven de bank hangt? Ja. Waarom wil je het weten? Nou, vond ik gezellig iets eigenlijk. Dat is een rubriek van het programma. Ja, dat is iets heel leuks. Wat er bij mij boven de bank Ja? hangt. Ja. Mogen we dat misschien zien? Zeg, wie zegt dat jij van Omroep Friesland bent? Nou, als je wil, dan viel op de auto staan. Ja, dat zal me de reet roesten. Oh. Ja, ik ben Amsterdammer, hè. Maar ik heb een Duitse herder binnenlopen. Oké. Maar ze doet niks. Maar ik weet niet hoe ze reageert op die camera, dus... Maar die heb ik niet vast, dus dat is voor mij nog geen probleem. Ja, lullig. Maar je mag wel bij mij binnenkomen, Nou, hoor. super. Fantastisch. Dat hangt er boven mijn bank. Wauw. En wat is het? Weet ik veel, bij de Action. Oké. Het ziet er toch leuk uit? Ja, het is gezellig. Ja, en als ik het koud heb, ga ik even op de bank. En Ja. dan trek ik even de deken over me heen. En dan, ik heb niet eens een kachel aan hier al. Nee? Nee? En je komt uit Amsterdam? Ja. En hoe bevalt het in deze stritten in Drachten? Nou ja, ik was ooit in de Vries getrapt en die heb ik er weer uitgetrapt. En daarom hang ik hier nog. Oké. Dus, Ja. ja. Zo werkt dat. U was in de Vries getrapt en die heeft u er weer uitgetrapt. Die heb ik er na 9 jaar weer uitgetrapt, ja. Oké. Ja. Wat ging er mis? Nou ja, je kan ook vreemd gaan natuurlijk, hè. Oké. En dan doe je 1 keer en dan lig je eruit. Ja. Dus. Dit is Ike Roos, is geboren op 16 juni dit jaar. Ik ben Fleur, ik ben 19 jaar en ik ben de moeder van Ike. Ik ben Tessa, ik ben 40 jaar en ik ben de mem van Fleur en de beppe van Ike. Ik ben Jannie, ik ben 64 jaar en ik ben de oerbebbe van Ike. Ik ben Neeltje en ik ben 80 jaar en ik ben de oerbebbe van dit famke. Maar je wint er al je wel een beetje betiert bij, hè? Ja. Toch? Nou, dat vond ik wel mooi. Ik ben 20. Oké. Want ik heb nog een oudere dochter. Tessa is mijn tweede dochter. Oké. Daarna kwamen er nog 3 jongens. Ja, ik heb een zoon en 2 dochters. Ik heb Fleur 2 dagen voor mijn 21ste vierde gekregen. Oké. Dus dat... Ik was bijna 19 toen zij kwam. Ik was nog net 18. Ja. Maar daar wist er wel klaar voor. Jawel, het was niet helemaal de planning, maar dingen gebeuren, dus ja. Ook maar dealen met de consequenties. Ik ben zelf na Skofke gelijk, maar mijn jongste dochter zwanger geweest. Ja. Dus. Nee, mama. Oh, wie is dat dan? Ja, ja. Dan ben je dan net naar Australië. Wie is dat er toen? Ja, maar wie ik was in trouwens zwanger. Ja. Australië zwanger. Nou, dat was dus een verrassing. Want ik was zwanger van mijn oudste. Toen moest ik naar de huisarts voor controle. Maar mijn mem die moest ik even naar de huisarts, zei ze. Dus ben we naar de huisarts gefietst en toen kwamen we ziet me in de wachtkamer. En toen wie ik aan de beurt en toen zei mijn mem van... Nou, ze heeft me vast zien naar de dokter dat ik voor hetzelfde kom. Nou, dat vond ik toen net zo leuk, hè? Een rare huisarts, je. Je kent de boekmoer schrijven, maar we alleen beleven hebben erbij. Bloon. En over de Friesland. Ja, die ben hier, de Gerf. En wat doet hier al je? Hey, we zien dat er een gek zit te fluiten. En Robbie. Remsgate. De gate. Het bosje galop. Zo hé. Die hebben een improvisatie zat hij in. Ach ja, dat jet dan nog. Je moet nooit letterlijk doen. Je moet altijd weer oorlitten. Bij schilderijen. Je moet het oorlitten voor de meeste van verbeelding. Aha. En dit is jouw boot? Ja. En jouw wijn hierop? Ja. En maken we hier even een rondleiding? Ja, natuurlijk. Wat wordt je weten? Hoe ging je naar de wc bijvoorbeeld? Oh, nou hier, we hadden een hele grote wc. Aha. En als ik binnen ben, tja. Dat is mijn mietbeker.
Een pisbeker en dan laat tussen bovenop. Want anders zit vocht in de boot. Nou, en het radiootje zit een verlichting had en het lijkt hier helemaal vol met kunst. Maar je sliep hier dus ik? Ja, ik sliep hier altijd zo. Good morning, hier, hoppakee. En wat is dat voor ding? Dat is uw skiethuis. Skiethuis? Maar ze even zien hoe mooi dat is. Nou, als we het in de stad maken, is het zo mooi. Wat kan je hier uitgebreid zitten? Ja? Je kan hier, als je hier zit te kijken, word je nooit ervoor. Nee? Nee. Maar is het net koud? Wat is koud? Ja, je kan je erop klaaien. Nou, en als je even wat hagel op willen krijgen, nou, dan ben je voor die goed weg, maar. En dan ben je hierop? Ik heb hier op een ponton overwinterd. En dan ben je te gerden dus eigenlijk maar alle? Ja. Nou, en Gordelijk. Ale die woonde in de Prinsentuin, dus toen ook hem uitgenodigd om hier te komen. Oké. Dat is sterk spul trouwens, hè, net? Want ik roek het als een malle. En Mark, hoor is niet goed. Oh, magisch. Komt uit Oostenrijk. Echt piraten. Had het van hem maken en ik mag van mij drinken. Aha. Dus zei helemaal wat een gezellig clubje hier. Ja, dat is hier een kelp. Wel gezellig met Ale, ja. Ja? Elkaar een beetje helpen. Nou. Ja. Nou, succes hier nog even, heren. Ja, dankjewel. Goeie. Goeie. Weer van Heer van Omroep Friesland. Ja. En we hadden de vraag, wat hing er bij jou boven de bank? Niks. Niks? Nee. Ik ben correct verhuizen, dus we moeten alles nog inrichten. Dus, Aha. Vandaar. Per foto's heen. Er hingen per foto's en verder van de rest hing er niks. En jij dat telkens 2 keer het antwoord? Ja, dat komt erachter bij. Oh ja. Maar misschien toch even checken? Nee. Oh. Nee, die heb ik helemaal niet gehoord. Oké. Oké. Nou, zullen we even. Oké, de groeten. Bedankt, hoi. Nou, welkom bij Twerklistjes. Vandaag gaan we twerken. Een aantal van jullie weten natuurlijk al hoe we dat moeten doen. Ik ga wel even een kleine opfriscursus nog doen hoe we ook alweer moeten twerken. Het is belangrijk dat het vanuit je bekken komt, dus je wil je bekken naar voren en naar achteren kantelen. Voor, achter, waardoor je dus een poppende beweging krijgt. Let's go! Komt-ie en hup! En hup! Nice! Oké, gaan we doen op muziek. En daarna een kleine choreo. Nou, wij zijn dus aan het twerken. En ja, het is eigenlijk een dans wat je met de bil doet. Het wordt vaak heel erg gezien als een soort seksuele dansachtig. Maar dat is het juist niet. Tenminste, daar sta ik niet voor. Ik ben niet bezig om dit zeg maar te seksualiseren. Het is gewoon, heel veel mensen staan hierdoor juist in hun kracht. Ik krijg veel meer zelfvertrouwen. Ook sinds ik dit doe, word ik er gewoon blij van. Maar hoe krijg je dan zelfvertrouwen van? Ja, het is gewoon een soort manier van jezelf zijn. En het is ook de muziek en de vibes die je in de les krijgt van iedereen, die je gewoon heel veel zelfvertrouwen geven. Dat is bij mij in ieder geval zo. Hoe komt het hier te lonen? Nou, Esmee is een collega van mij. En vanuit daar is 2 jaar geleden een vriendschap ontstaan. En toen zij dit ging doen, vroeg ze mij een keer mee. En zo kom ik nu en dan een lesje meedoen. Oh ja? Ja. En is het, want het is toch vooral vrouwensport? Of, Klopt, ja, maar ik vind het ook wel belangrijk dat de diversiteit er natuurlijk een beetje in blijft. Maar er zijn ook wel vaker jongens hoor, die dan meedoen. En TikTok! Jimmy! Oh my god, we gaan filmen. Hoe maak je nou het perfecte twerk filmpje? Weet ik eigenlijk niet zo goed. Ik ben eigenlijk fotograaf. Dus met de videografie probeer ik altijd maar een beetje te bewegen en te kijken van oké, hier gaat het drop komen of hier gaat het pop komen. En dan probeer ik een beetje in en uit te zoomen.
Post jij dat ook? Ja, ik post het op mijn eigen Instagram. Ja, ik doe dit nog niet zo heel lang. Maar elke les dan post ik wel mijn filmpje op Instagram. En dan zie ik mijn eigen vooruitgang, zeg maar. Dat vind ik wel leuk. Ja. Je wil mij er eigenlijk niet op hebben, dus... Maar wat is hier de bedoeling van? Nou ja, het is een filmpje die om haar gaat, zeg maar. Dus het is een beetje storend als je dan op de achtergrond iemand zo met zijn camera ziet staan. Dat is een beetje afleidend, dus we doen het vaak een beetje zo. En dan kunnen mensen het op hun eigen Instagram plaatsen, zeg maar. Goeiedag. Goeiedag. We zijn van Omroep Friesland, van het programma Heer. Ja. Wat wien je onderwan? Ja, een beetje knutselen in het hok. Met zagen, plankjes zagen. Hok een beetje opknappen. Aha. Ik ben links verlamd. Oh. Linkszijdig verlamd. Oké. Vandaag ben ik 18 al. Oké. Ik heb een zwaar auto-ongeluk gehad. Oh. In 1975. Dus ja. En sindsdien is dat verlamd? Ik ben links verlamd, ja. Ik heb het naar broeken. Juist. Ja. En joh, heb voor ik wat een glazen ding staan? Ja. Wat is dat? Maar we zien? Dat is even zien, ja. Ja. Dat hokje, daar heb ik allemaal trekkers in staan. Trekkers? Ja, ik ben fan van trekkers. Oké. Hartstikke mooi, man. Dat jullie komt met. Ja, vind je dat wel even gezellig dat wij er binnen? Ja. Ik stuur de mensen nog bij. Iedereen is welkom hier nog. En dit is wat jouw plakje? Ja. Ik eet die een beetje zeker smal zeg. Oké. Ja. Ik zit weinig binnen. Ik zit altijd in het hockey. Maar zo hou je alles hier in de gaten? Ja, iedereen kent je hier. Ja. De hele dag in buigen zo, je hand opsteken. Ja. S'morgens om 7:50 zit ik hier al. Echt? Ja, 7:50. Ik ben 7 uur bij ik eruit wandelen. En dan ging je zitten en dan? Ja, een beetje radio een beetje aan. Een beetje roken. Een beetje drinken. Ja, een beetje naar de mensen kijken. Ik zeg, ze kennen me allemaal, jongen. Dat is denk ik wel leuk. En je hebt nog wat beesten dus? Ja, die ben van mijn broer. Oh. Ja, mijn broer. Nou, goeie. Radio Veronica. Ja. En ondertussen pas je dan wat op hem? Ja, zeker pas op. Ja. En de dieren heb ik hier lopen, hè? Ja, en dan ik pas hem mezelf, hè? Oh ja, oké. Ik heb mezelf redden. Ja. Oké. Ja, woont hij mooi. Ja? Ik heb 17 weken in het ziekenhuis liggen. 16 dagen in coma. Zo. En de dokter zei, Eckart heeft een sterk hart. Maar ik ben er nog 67, maar ik ben er nog steeds. Mijn bureau zegt, Piet Eckart die wordt wel 100 jaar. En mijn dochter zegt 106. Ja, joh. Ik ben er niet van. Nou, tegen dank. Super, misschien wel. Oh. Ik heb zelf ook op een gegeven moment gedacht van nou, ik stop ermee, want het is te veel. Dat zou zijn een jaar of 4 dat je begint met Lego. En dat stond natuurlijk altijd bovenaan mijn verlanglijstje, van zowel Sinterklaas als mijn verjaardag. En dan was het altijd weer feest als ik een pakje had en dat rammelde. Dus dan denk ik, hé, dat is weer Lego. Ik heb jarenlang op een hobbybeurs gestaan in Leeuwarden. En daar maakte ik eigenlijk altijd wel iets voor op het water voor bij de radiografische sleepbootjes. En toen vroegen de jongens van de radiografische bootjes, wat is nu het volgende wat wij kunnen gaan slepen? En toen zei ik bouw misschien de Tialf wel na. En toen zei de Tialf, weet je wel hoe groot dat dan wordt? Ik zei, ik heb geen idee, want ik had hem nog nooit in het echt gezien. Ik had er nooit tekeningen gezien of een ander schaalmodel. En toen gingen die jongens dat voor mij opzoeken en een beetje uitrekenen. Toen zeiden ze, ja, als je hem na gaat maken van Lego op de schaal van onze sleepbootjes, dan wordt hij 4 meter lang, 1,75 meter breed. En als de hijskraan omhoog staan, worden ze 4 meter hoog. Ja, en toen dacht ik van, gaat maar dat wel lukken?
Ik ben verschillende projecten op het schip tegengekomen waarvan ik dacht van nou, hoe zit het in elkaar? Ik kan het niet op foto's vinden of op de tekeningen die ik had gekregen. En dan had ik een persoon aan boord en die stuurde ik een appje. En met de vraag van nou, zou je daar een foto van kunnen maken? En dan zei hij natuurlijk, ik loop er even naartoe. En dan had ik vaak binnen een half uur of een uur had ik een foto van dat wat ik wilde hebben. En dan stond hij en dan kon ik er aan een foto zien. Ik denk, waar sta jij man? Waar sta heel hoog op het schip. En op één foto kon ik heel duidelijk zien dat hij hierboven zo'n beetje stond. En ik heb nu ook een poppetje geplaatst met een fototoestel aan ode aan hem. Zo van, dat ben jij. En hij is hier ook geweest. Ik heb ooit een grote brug gebouwd, daar hield ik de uren precies bij. Dat heb ik hier ook bij geprobeerd, maar op een gegeven moment lukt dat niet meer. Het enige wat ik kan vertellen over dit schip is dat hij 250, 260 kilo weegt. En ik heb er dus 7 jaar over gedaan. Waarvan 2 jaar eigenlijk weg zijn gevallen door een operatie en dat ik er helemaal geen zin meer in had. Toen heb ik aan de kant gezet en stond op het punt om weer af te breken. Ik hoefde niet in te zitten over de Lego. Dat is mijn eigen Lego allemaal. Ik had alles van tevoren gesorteerd met mijn dochter. En dus, op een gegeven moment kon ik wel zien van nou, dit gaat wel lukken. Er moeten toen 14 reddingsloops gemaakt voor de TIALF. En toen dacht ik, nou, als dank voor het sorteren, wat Eva dus best wel veel avonden heeft geholpen. Ik denk, maak ik een roze-paarse reddingssloep. Ja, super mooi, super groot en natuurlijk super knap van mijn vader. En ik kreeg op een gegeven moment ook van iemand een berichtje terug van de foto's van jouw TIALF hebben de echte TIALF bereikt. En de kapitein die was ontzettend onder de indruk en die heeft je hierbij uitgenodigd om straks in december, als hij terug is in Nederland, om dan een keer langs te komen om op het schip rond te kijken. Dus dat is wel heel bijzonder. Het heeft even geduurd, maar ja, het is toch gelukt. Goeiedag. Ben je er geweest? Ja, maar wel nog. Nou, en dan ben je er net in je thuis? Nee. Nou, hoe kan dat nou? Ik wat kon je weten? Wat er bij jou op de bank ging. Boven de bank? Ja. Nou, dat weet ik zelf niet eens. Oh. Zal ik eens even de oren hier van? Nou, graag. Je zit er net bij Harry. Oh, een hele mooie foto van Zuid-Limburg. Een mooie foto van hele mooie foto hier van Zuid-Limburg, daar in de midden. Kun je er dus bij steken in? Ja, maar ik met mijn man ik nog op heb. Zit je man nog in het busje? Dat is van nou Hotel Hoeve de Pleis, Zuid-Limburg, Mechelen. En dan konden we binnen door dit paadje fietsen naar Gulpen. Oh. Prachtig. Ik zal even mijn man ophangen. Ja. Dus ik hoef het sneus af. Ja. Vertel eens eens. Nou, fijn weekend. Hey, bedankt. Hoi. Dank je wel. Hoi. Nou, Leo, heb ik nou wat te melden? Hey Leo. En wanneer komt dit erop? Ja, dat weet ik net. Oh. Ik film alleen nog maar. Oké. Maar nou, zo brengen wij dus het leven een beetje terug. Ze gaan dan er even op uit. Wat ging je nou die dan? Nou, wij nou lunch aan bij onder de linden op het Marktstrutten. Oké. Wij zouden jonken, wij hadden een bier zitten. Oh. Ja, wat dacht je wat? Dat je eet bij de lunch, ja. Bier die bij de lunch? Ja, wij drinken bier bij de lunch. Leo? Ja, Leo? Zeker. Ja. Dat smaakt het nooit goed. Ja? Ja. Of zit de lunch niks om? Nee. Nee. Ah, dus je geniet er wel van het leven? Zeker. Ja, ja. Als ze vieren dat het kent over dat. Ja. Ik ben Marijke en ik ben 20 jaar oud. En ik ben autorestaurateur bij Garage de Basis in Lauwert. Hetgene wat ik echt leuk vind, dat is oldtimers. En toen in het examen hier ben ik hier begonnen en ik heb hier echt mijn plakje voor. Ik vind alle auto's hebben meer charme. En nou ja, het is echt een mechanische techniek wat ik echt leuk vind. Wat mij ook wel opvalt, dat ben in handen. Ja, ik dus er wel bijhouden dat het er mooi uitziet, maar dit werk krijgt toch altijd vieze hand. Maar daar jou ook net vol om. Eigenlijk wie het zo, als je hier die mail stuurt, die brief, een hele mooie mail.
En mijn vrouw zei van, nou, die mag even lezen. Nou, ik zei, ik hoef geen stagiair meer, ik ben er klaar mee. En toen zei mijn vrouw, ja, maar deze mag even lezen, want het is een famke. En een famke mag er wat meer voor doen dan een jongen. En als je hem leest, dan begrijp je wat ik bedoel. Dus ik had die mail lezen en inderdaad, dus ja, ik zei, nou, nodig maar uit. Nou, staat het gong. Toen ik 13 was, heb ik een kever gekocht. Ik was de hele tijd aan het zeuren. En mijn ouders die gingen zoiets van, nou ja, het gaat wel oer. Maar ja, toch bleef zeuren. En toen gingen ze op een gegeven moment zoiets van, nou, ik moet toch maar omgaan. Dus toen ik op 13-jarige leeftijd heb ik een kever. En inmiddels heb ik een Audi 80 en een T3 kampeerbusje. Nou ja, en we gaan volgende week weg voor een projectje. Want ik heb wel een nieuw project bij. Nou, heeft wel heel al die ding voen, want ik zeg het gewoon om die als het terug haast. Ja, nee, ik vind het echt leuk en het is echt mijn passie. En ik heb ook zoiets van, ik denk dat dit, ik voor mij voorskreun weer dat ik dit moest doen. Dat maakt me gewoon heel gelukkig. Ik kom erover te praten, ja. En ik merk ook wel bij vrienden en familie, die vind ik heel leuk dat ik het doe. Dus ik krijg steun van iedereen. Nou ja, vooral van Paken. Mijn Paken is mijn grote voorbeeld. Dus ik ben ook altijd blij dat ik hem trots maak. En nou ja, dat is een echte Fries, dus hij zal het net zo volgen, maar hij is super trots op mij. Goeie. Oh, goeie, wat heb je? We hebben van een Friesland van het programma Heer. Godverdikke. En we willen graag weten, wat hangt er bij jou boven de bank? Nou, dan komt ze in een mooie gaal hoor. Ja. Ze komen aan de piano brengen. We hebben van alles aan de kant kopen, maar misschien kunnen we dan nog even een beetje wat aan de kant kopen, want het ligt nou denk ik net helemaal goed. Maar kom maar. Oh. Ik zal eerst even zeggen, dan moet ik nog even net opnemen. Alweer een blauwe inruimstimulatie. Ik ga hier over op Friesland heen. Je wil weten wat er boven de bank hangt in het bol. Hartstikke leuk, maar wij hebben door. Even moet op de kant. Wij zetten het eerst over in de bij de piano heen, man, maar niet zo daar heen naar de keuken. Oké. Die jongen van mij die brengen tussen hier en de 4. Dus ik denk, oh, daar ben die man. Nou, ik denk dat het mooi is. Nou ja, nu is het op Friesland, maar dat denk ik mooi. Oh, dat scheelt. Nou, kom maar verder. Ja. Dan ga je even zien wat bij u boven de bank ging. Zo. Het ging het net al dit lieke rug misschien, maar het is de vrouw haar huid. Oké. En die wie Ielfisker en dus... De oudste Pakers is het, die zijn vrouw, die heeft deze foto's maken. En had ik van muziek dus? Nou ja, ik ben een beetje gek van muziek. We hoeven net een minute erover en... Waar we wat jaren? Ja, dat ken ik nog wel. Maar je show natuurlijk de chaos, maar ja, dat is in dus. Ja, dat heb je nou krijg zelf al in gesleept. Ja, dat heb je al in het over. Ja. Ik heb al een stiekje. Ja. En dat is een serieus steekje trouwens. Oh, oké. Ja, dat maat past wel in een programma, daar ben ik best van, want dit hoe dat leefde. Alweer staat dat nooit in dit boek. Nee, natuurlijk staat het net in het boek, want dat staat in het orenboek. Dus ik pak even de oren. Ja, wij hebben wel tijd. Nou, dat is hartstikke mooi, die medie, maar ik kom van jezelf. Waarom? De tekst is namelijk van Ginny Bastiaans, Frieske dichteres. Maakt het schitterende mooie dingen. En ik hoop dat ze, nou Omroep Friesland show, dan kan ze het even jaren. Want zij hadden net in de mogelijkheid best om het te beluisteren. Wat ik ervan maken heb. Want ik heb gevraagd dat ik daar een wiske op maatje mocht. Do bist de goede wind die het hiepen wie. De door die kosten te stom hiepen stier. Do bist het lampelig, joos in de dag. Het beste dag mij. O doe. Wat net? Nou, wie weet. Wat is er zo mooi aan een caravan en aan een camping? Nou, je hebt je vrijheid en je hebt gezelligheid.
altijd gezellige mensen. En ik heb het voordeel dat ik nou hier beheerder ook nog ben. Dus als ik die mensen ontvang, dan maak je een leuk praatje. Je vertelt even hoe de randwassen de winkels zijn en waar ze overal naartoe kunnen. En toiletpapier en handdoekjes. En niks hoeven ze mee te nemen. De prijs is leuk goedkoop. En nogmaals, door de gezellige mensen. Want campingmensen zijn gezellige mensen. Maar als je nou een beheerder hebt die zegt van... ja, kijk maar wat de plaats is, ga maar kijken. Nee, ik zeg gewoon, wat wil u graag? U krijgt de mooiste plaats. Iedereen krijgt de mooiste plaats, maar die mevrouw krijgt juist extra de mooiste plaats. En zo werkt het. Ja, u weet het mooi te verkopen. Ja, zo wordt het. Dank u wel. Dat is een mop, ja. Een ander mopje zit thuis. Oh ja. Gaan we eerst naar de damestoilet. Nou, hier hebben we alle soorten wastafels. Voor de handen te wassen. We hebben hier zeepie. Voor de mensen die handen willen wassen. Hier handwasdoekjes. En toiletpapier. Zowel als in de koker. En als reserve. De mensen hoeven nooit bang te zijn van... ik krijg vieze vingers. Nou ja, het is hier schoon. Maar eventjes het water een beetje weghalen van het inregenen. Dat moet gewoon... Dat doe ik zeker 4, 5 keer per dag. Dat de mensen moeten denken van, oh, lekker fris hier. Lammers. Het is een eigenheimer, maar het doet het goed. Ja? Ja, we hebben verschrikkelijk veel lol. Af en toe een beetje bijsturen en heel veel vertellen over het vissen, want daar ken hij ook niks van. En hij vangt allemaal van dit soort visjes, hè broertje? Jawel, chef. Zulke visjes, hè? Maar je bent hier ook vrijwilliger? Ik ben hier vrijwilliger, ja zeker. En dan assisteer ik Arie wat, hè? Ja, dat heeft hij ook al nodig. Dus, en ik heb heel veel respect voor hem. 86. Met zijn kromme pootjes. Hij doet het toch maar even, hè? En hij scharrelt hier over het veld. En ik wil nog een tijd mee eigenlijk, hè? Wat zei je? Ik wil nog een tijd mee ook. Ja, dat wil je ook nog. Ja, dat is dan wel weer jammer, maar goed. Ja. Zijn jullie het altijd wel eens, zeg maar, over het... Over de werkzaamheden? Ja, ze vindt dat ik te veel doe. Maar, kijk, Ja, hij loopt ouder. ook op het moment slecht, hè? En hij kan ook niet meer zoveel. Ja, we worden toch ouder. Hij is 86. Ja, dat is toch zo? Ze is bezorgd, hoor. Maar Kijk, daar heb ik als, begrip voor. als hij helemaal kapot is, heb ik er ook last van. Ja. Hè? Want, Ja, is hij dan niet meer leuk? dan is hij niet meer leuk, nee. En dan wil hij slapen, hè? Dan is hij moe. Zit ik ga even een uurtje op mijn bed liggen. Hè? Maar is voor mij ook ongezellig uiteindelijk. Zeker. Hè? Maar u heeft wel een hele leuke hobby, zie ik wel, overal om ons heen. Ik zit de hele dag, hij heeft het nou een beetje opgeruimd. Maar normaal zit ik hier de hele dag eigenlijk te schilderen. Ja, vermaken doen we ons wel. Goeie. Hallo. We zijn van Omroep Friesland van het programma Hey, hè? Oh, wat leuk. Ja. En de vraag is, wat hing het op jou boven de bank? Wat bij u boven de bank hangt. Bij u boven de bank hing via de nek, die stiet onder het raam. Oh. Maar we misschien dan toch even zien? Ja, natuurlijk, kom maar in. Hartstikke idee. Wat leuk. Wie heeft er onder de Friesland? We zitten er boven de bank. Oh, wat leuk. Wat goeie. Hoi. Dat wordt uitzonden natuurlijk. Ja, zeker. Wat leuk. Maar en wat is er met jou, Loos? Ik heb Parkinson. Parkinson? Ja. Oké. Ja. Dus en dan moet je bij Lism blowen, eigenlijk? Nou, ik ben heel gauw moe. Juist, oké. En 's middags dan leg ik altijd even. Oh ja. Juist hem. Ja. En waar je je together? Of Ja, wij zijn together. Ja. Ja. Oké. 2 zussen. Gezellig? Ja. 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 Ja, ik ben mantelzorger, hè. Ja, precies. En hoe lang woon je hier al? Ben wij hier nou 26 jaar together. Zo. Ja. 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 Dus hij de mem die bestaan. Dus mem die weer 53. Oh.
hier een tumor in de holle. Nou, die kreeg onverwachts een hartinfarct. Die ben binnen 2 minuten weer vet. Nou, dan hebben we nog een oudere zus, die is 53 geworden. Nou ja, dan blijven we mij te geren van de hele huishouding. Heeft hem. Ja. Ja, dan kregen we deze klap er nog voor rennen. Ja. Ja, verder ja, ze doet het 4 jaar goed, het bloed gelukkig stabiel. Oké. Dus ze houden we eruit en dan geven we maar de rolstoel. Oh ja. Dus daar redden we te geren. Ja. En heb je nooit gedacht van misschien iets wat je leefde of zo, dat je op die manier... Dat is een heel teerpunt. Ik heb een relatie gehad van 3 jaar. Toen was ik 24, denk ik. Ja. En het is op die en andere manier is dat uitrekken. En heel veel verdriet van gehad. En na de tijd. Nee? Nee. Toen hier geen meer bekomst. Ja, hè? Ja. Ja. Dat is mijn enige grote liefde geweest. En nee. En heb je nog wel eens contact met hem of zoiets? Of? Ik zag hem nog wel eens. En dat, ja, aan de beide kanten geloof ik dat het nog een beetje zeer doet. Maar mijn grote liefde leidt nou hier. En daar doe ik alles voor. Maar dat zeg ik, het ben heus wel eens verdrietige momenten, hè. Heus wel. Ja. Het is niet altijd even makkelijk. Het ligt aan de buitenkant, ligt het wel, ach ja, hè, we schalen jullie er wel terug. Maar ja, van binnen dan, ik zeg wel eens een Pia, mijn zus. Ik zeg, ik heb een hoofd vol zorg en ik heb een hart vol verdriet. Och. Ja. Ja. En wat doe je dan om het een beetje... Ach, ga dan wel joch. Dan denk ik, ach. Ben ik nog blij dat ze er nog is. Oh ja, ja. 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 Dus, en we doen het goed te keren, ze. Dus, hè? Ja. Komt allemaal wel goed. Ah, Dat is al je van het korps. Dat is al je van het korps. Ik zie me in wat zin. Hoe ben je al eigenlijk? Zo'n zondag. Ik ben wel aardig kwik. Ja, Rob net al uit. Het is wat een luguber verhaal. Die vond ik onder een berg rommel bij mensen. Moest ik het hak in mijn leeg halen. En dus ik poes weer onder een stapel rommel bedaren. En daar is er gemummificeerd. Ja, wat moet het opbrengen? Dat weet ik dat. Ja, hij is de kip. Maar hij miauwt net meer. Nou, dus die hartelijk welkom. Het speeltje wat hierachter zit, inclusief de poes, de kale poes, wordt van de middag verkocht. We moeten maar beginnen. Nou, daar is er. Je kan er geen sap versieren, dat weet ik wel. Maar, kan 10 euro waarde? Hier is 10. Wie meer dan 10 vanuit de kolen, 14, 16, 18, 18, 20. Meer dan 160 euro. 120, derde. 180 euro. Hier is 190 en maatje doen even nog 2 bankjes. 200, niet meer dan 200. 210. Ja. 210. Net hier meer werk ik met 210 euro.
Wat is er zo mooi aan dan? Hè? Wat is er zo mooi aan dan? Ja, wat je net lekker vindt, Fred hoor hem neer. Ja, maar je zegt hem een heer? Ja, alles te weten, maar niet gelukkig. Je zit naar de grote der aarde. Ja? Je krijgt een mooi plakje. Dat vermoed ik al. Goeie. Hoi. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja. En de vraag is altijd, wat hing er bij jou boven de bank? Nou, dat zijn heel veel kattenschilderijtjes. Nou, dit hangt er eigenlijk boven de stoel hoor. Want ik ben kort geleden geopereerd en daarom hebben we geen tijd gehad om het spul nog op te ruimen. Oh ja, oké. En je zit hier druk te gamen? Ja. Wij gamen elke dag. Ja? Wat is het, Minecraft? Ja. Wat ben je nou eigenlijk aan het maken? Ik ben nou proberen een kerk aan te ontwerpen. Oh. En hier heb ik nog een skip maar. Zo hé. Ja, dat ben ik voor die kleine dingetjes die... ja. Hoe lang ben je dwaan met een skip? Ik ben hier kleine 4 uurtjes mee bezig geweest. Oh. Ja. Het is gewoon creatief bezig wezen. Ja. Thuisbedrijf. Dat ook, ja. En je hebt natuurlijk, want je bent misschien beide dat je hem net aan het werk kennen vanwege de zoons en zo? Ik kan niet aan het werk omdat ik een verstandelijke beperking heb. Oh, dus ik heb gewoon heel veel moeite. En ik ben op dit moment eigenlijk een beetje thuis voor haar. In verband met dat ze een verzorging nodig heeft. Omdat ze kort geleden geopereerd is. Ik heb kort geleden namelijk een hartinfarct gehad. Oh. Ja. Dus noodgedwongen ben ik eigenlijk nou een beetje thuis om haar te ondersteunen. Oké. Omdat ik niet veel mag tillen met mijn linkerhand. Vanwege de pacemakerdraden die moeten hechten. Oké. Nou ja, zij komen in de titel toch, zeker hè? Ja. Wat die hem net in de winkel? Ja, ik weet dat de handel is, maar even zien, maar je ben je nou, hè? Oh ja. En want hoe werkt het? Want je bent broers? Ja, hun. Ik en Wij mijn broers. Ik ben geen familie. En dan ben je klant? Ja, ik kom jongens even de Elwest hoor. Gewoon een bakje koffie. Soms om 4 uur in een biertje. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kan je vertellen? Kom op je. Ja, draaien. Maar het is gewoon wat een shoot. Je biertjes omdat je moet net eten. Nee, maar stem maar eten, dat klopt. Maar je dit wat een shoot inval hier, weet je. Ik kom met deze man. Mijn hele beste jongen, ja? Ja? Ja, binnen patten, maar geen goed hard. Want je zit hier daar de hele dag weer het verkeepje. Ja, medisch. En dan om een uur 4 en dan gaat het de... 4 uur, ja, we zouden zeggen nou, de saus zit er haast in en kan het daar houden. Oké. Nou ja, dan doen we een biertje. En soms zit weer wel zo'n 3 uur een bier, dat er veel gezellig is. En zo'n biertje doen. Ja, dat doe ik. Dat gebeurt heel enkel tegenwoordig. Nou ja. Maar altijd hebben we één steek willen en nooit ging over maar dronken, rommel en steken slaan. Nee. Hebben we er nooit aan. Heel enkel. Op. Dat was wel zin in biertje zeker? Ja, ik ben er volle heer, want dan wil ik nu wel even een kril. Zoals. Zoals? Wat dan? Dat is syntax? Nou, dat kan je nog zeggen. Zoals, dan begint het nu dan een beetje scrollen en eraan. Valt me mooi. Nee, dat is hij. Dat is echt zo. Je hebt het, hè? Ja, zo. En hij wordt het strand van Veld, naar Berenburg, ja. Berenburg. Nee, ik weet net, deze wordt net volle beter, ja? Ja, gezellig hier. Maar ja, je moest nou eens een vriendin hebben. Dat is wat jammer. Ja, maar dat moet je zelf maken. Ja, is hier nog vrijgezel? Ja. Hij is vrijgezel, ja. Ik ben nou... Knijpt hè, dan moet het. Mijn vrouw het bij me waren, omdat we natuurlijk gewoon kut eet. Maar toen had ik zo'n denkkaart. Ik wil altijd anti. Toen had ik zo'n telefoonkaart. En dan ben ik op Tinder gegaan. Geweldig vond ik dat. Ja? Ja, prachtig. Dat heb je poolbijt verdiend. Ja? Ja, geweldig. Vooral bij de vleet? Ja. Maar toen zei ik je handen, ik zei, doe maar streek op joh. Gruzelig mannetje, zo'n gruzelig vrouwtje. En ik zei, het samen in. Maar dat wilde er net om. Nee.
Ga je bankbloemen opruimen zelf. Nou ja, wat houtjes en bloempotten. Je moet van alles, hè. Vrouwenspul en mannenspul. Als je in de snits komt in die steden, bij een kleerwinkel, dan ziet een man. Die ziet voor wat de ijsberen en een vrouwenbeen. Maar hier ben ze beide benen. Want ik heb mannenspul en vrouwenspul. Ja. Snap je wel? Dat moest een beetje, hè. Dat is de truc. Dat is de truc. Plus die muziek erbij. Want dit is draaiorgelmuziek. Ja, maar dat jeet je bij. Ja? Ja, draaiorgelmuziek. Dat Dat is jeet toch een mooie muziek? Ja, maar dat jeet je bij. Dan kun je geen hardrock hebben. Nee. Ja. Nee joh, dat ken ik. Maar mooi hoor, vind je oudbalige muziek. Dat vind je heel mooi. Ik al een oudbalige spul. En achter jou, dat steen zal weer bier te drinken, hè? Ja, de liefhebbers. Mag ik nog maar een snikje? Ja? Ja. Ja, meer dan zingen. Ja, tekst. Dan zit je met een gezel nog even te praten. En waar gaat het dan over? Nou ja, over alles. Ja. Over alles. Dat ik echt dingen aan Boy moet werk. En hoe de vrouw die en kijk kon steken, natuurlijk. Oh, ja. Nou, ik zal je wel vertellen, als je om jou wat zien wegkomt, dan is het een mooi soortje dom wel. Ja? Dat is verschrikkelijk. En dan zit je meer nog, jongen, meer wat zien? Ik en hun wel. Ik en Ja? Nee, ja, weer. 11 uur, 12 uur. Dus het is eigenlijk langer bier drinken dan in een winkel staan, heb ik wel in de gaten. Nou ja, zo kan je het hard bestellen, ja. Dat is wel wat zo. Dat denk ik toch, dat gaat allemaal wel. Ja. Dit is een beetje hobby. En we hebben jongen, hebben mooi en gezellig, kunnen we nooit praten. En Ja. zitten we lekker op een tafel. Het jij draait bij. Wij hangen diezelfde slingers op. Ja. Nog wat uit. En dat is toch hartstikke gezellig.